Dit is Derch de Bibel, eerste kjennichs, program nummer 13. De Bibeltekst voor deze lektion is kapitel 21, vers 1, Derch kapitel 22, vers 53. Dat traf sich werken sogar eine Gemeinde, dort Sonnemenschen, wat veel haben gehört haben, hoch angesehen worden, eine Gemeinde, en met veel Sinn wegkommen für Menschen. Durch das ganze Studium am Alten und im Neuen Testament haben wir bad hier gesehen und wollen auch wieder sein, dort Gott Abrechtigkeit immer segnen dat, aber im Gegenteil sind immer strafen dat. Die Bibel sagt, Gott lässt sich nicht spotten, was der Mensch sagt, doch wird er auch ernten. Von der wollen wir wieder sein, wollte König Ahab mit seine Frühtop Sintplanen reiten und dachten, damit wegzukommen. Ich lade ihn weiter an, nur dit Programm zu horchen, zu sein, dort Gott Ahab nicht leicht wegkommen mit seinen Sinn. Und dann wollen wir sein, was wir von dieser Lektion lehren können. Herr, ich danke dir weiter für den Wort und bete, dass du das machst, richtig segnen. Amen. Hier ist Prediger Elmer Reimer mit dem Programm Derch de Bibel. Vandaag komen we bij het 21 kapitel in eerste Kjennichs. En dit is een bekende geschicht, in dem Ahab en de Izebel ihre familie geschicht. Dit heeft te doen met dem Nabat zijn wijngaarden. We worden niet veel tijd nemen voor de geschicht, wils ik wel eindelijk meer tijd nemen voor dat nächste kapitel. Eerste Kjennichs 21, het eerste vers. Nu passiert dat no dit, dat Nabat de Jezreeliet een wijngaarde had die in Jezreel weer, dicht bij dem König Ahab zijn palast in Samaria. Zonen die door zijn geweest, zei dat dit een zeer schöne plaats is in Samaria. En kan daar op den leege boy staan waar Ahab en Izebel palast stond, den Amrei gebouwd had, en Jeruzalem nom Ziede zijne, en den Esdrelon Tol, en den Galileische Zee nom Noorde zijne, den Jordanrieven nom Oosten, en den grote zee nom Westen. Dit gaat alles te zien van den leege borg. En dat laat alles zeer stroom. Er zijn niet veel zo'n steden. En de Nabat had door zijn wijngaarden dichtbij. En Ahab had je dan den strome palast. En een wordt denken dat dat wordt genoeg zijn voor hem. Maar nee, hij wil den wijngaarden. Maar Nabat wil den niet verchepen en van de goede oorzaak. Die wijngaarden is de familie afgoed. Dat is wat de Heer God te zijn voorvoeders gegeven had. En dat we nu al voor veel jaren in de familie geweest. Maar nu wil de König den hebben. En de Nabat is braaf, die zegt bloos, nee. Vierde vers. En Ahab kwam in zijn huis aan, en we zeer ontevreden dat Nabat de Jezreeliet am nee gezegd had. Dan hij had gezegd, ik word die niet mijn voorvoeders opgoed geven. En Ahab leed zich op zijn bad dool, en draait zijn gezicht weg, en wordt niet eten. Nu is de Ahab niks, zoals een kleine jong die niet kan zijn weg hebben. Hij kan den wijngaarden niet hebben. Zo godlos als de Ahab is hij toch bloos een verdorven brug. Hij houdt niet geen weg den wijngaarden te krieën. Oba, hij heeft een vrouw die een idee heeft, dat is zeker. En zij wordt nu wat doen, zodat hij den wijngaarden kan hebben. Vijfde wat zevende vers. En zijn vrouw Izebel kwam naar hem en zei te hem, waarom is den juist zo verdrisselijk? Waarom durft u niet eten? En hij zei te haar, wils ik tot dem Nabat de Jezreeliet red en zei te hem, geef mij den wijngaarden voor geld, oder wanneer du liever west, ik word die een andere wijngaarden geven voor dessen. En hij zei te mij, ik word die geen wijngaarden geven. En Izebel zijn vrouw zei te hem, Deist du nu regeren over dat Israël König rek? Sto op en doe eten en laat den hart zich vrije. Ik word die dem Jezreeliet Nabat zijn wijngaarden geven. Bist du nicht een König? Waarom zegt du nicht bloos te hem dat du den wirst hebben, en dat du den krieën wirst? Zij zegt dat hij eten zal en zich vrije, wils zij wordt dem van hem krieën. Dat is ne vrouw, jo. Ik zei die,
Dat is een vrouw, die am tjenem dram heeft. Ik moet zeggen dat ik me zeer angstig word voor die vrouw. Ze is een zeer bezig vrouw. De geschichte is goed bekend, ik word dat niet alles lezen. Ze wordt dat nu zo afstallen, dat 2 gezaatsloze mannen worden tegen dem Nabot zeggen, en zeiden dat hij tegen God en dem tjenig gelast had haft. De Nabot wordt dan uit de stad uitgebracht en gesteinigd. Wat kun je zaatsloze zijn als dat? Dat is even vorken passiert in de welt tegen de jaren, op andere steden. Vorken doen zonen die veel ha, zonen bestrepen die maar weinig ha, en een gans zaatsloze weg. Jo, en dem Nabot wordt nu gesteinigd, doodgemaakt, en deed Ahab door met voorbijgelappen, en je wordt zeggen, jo, hij weer tjenig. Aber vriend, dat mocht zo loten, dat mensen met zin voorbijlappen. Aber nee, endlich niet. Dat mag een stoot nemen. Aber daar is immer rekening voor zin, immer. Dat komt een tijd, want daar wordt je recht zijn. En dat is zo voor irgendwem. Eén doet weer en woer. Dat komt een gerechtsdag. De zin moet met je handeld worden. Du kannst die betjanen tot dem Herr, en dan wordt er niet gerecht zijn. Dat kan even natuurlijke noodval zijn, dat jo. Met de tijd wordt Ahab ook worden, dat er gerecht wordt zijn voor wat hier gedaan wordt. En de Isabel ook. 15e en 16e vers. En dat passiert als Isabel hierd, dat Nabot gesteinigd weer en dood weer, dat Isabel te Ahab zei, sto op, en neem den Jezreeliet Nabot zijn wijngaarden voor diezelfs, den hij die niet geven wil voor geld. Dan Nabot leeft niet meer, die is dood. En dat passiert, als Ahab hier dat Nabot dood weer, dat hij afstond en ging eraf naar den Jezreeliet Nabot zijn wijngaarden, de eigenschap te nemen voor den. Also, je lebt hij voorbij daarmee? Nee. God heeft zijn man krijgt door. God zij dank voor een man, die wellig is God zijn woord klaar uit te leiden. 17e met 19e vers. En dem Herr God zijn woord kwam naar Elia, de Tishbit, en zeid, sto op, en go en traf den Israël tjenig Ahab, die in Samaria is. Zij, hij is aan dem Nabot zijn wijngaarden en aan je gewone eigenschap te nemen. En du sollst te hem zeggen, zo zegt de Herr God, hast du gemoord en ook eigenschap genomen? En du sollst te hem zeggen, zo zegt de Herr God, en de steed waar de hoing dem Nabot zijn bloed aplekte, worden de hoing dien bloed aplekken, zo goor dient. Behold dat God gezegd heeft, laat je het niet verleiden. God laat zich niet spotten. Dan wat immer een mens zegt, dat wordt hij ook aarten. En of dat God zijn man is, oder dem Satan zijn man. Wanneer die nu hier wäre, die in de vergangenheid geleefd ha, worden die zeggen, dat dat een gezag is bij God, dat onveranderlijk is, dat je het niet veranderen. De Jacob vangt dat uit, Farao in Egypte vangt dat uit, hij moet kleine jongetjes dood, en dacht hij kon daar met voorbij glippen. Maar een nacht weer zien ene zin dood. Doof deed hem grote zinje en hij glipt daar niet met voorbij. Wat hij deed, kwam terug naar hem. Saul van Tarsus wie een leider en dem Stefanus zijn steenje, en dat kwam de tijd als gesteinigd wordt, en verdood door je loten, eindelijk weer hij dood, maar God bracht hem terug van dood. En nu is hier dat gerecht, dat op Ahab en Isabel uitgesproken wordt. 21 en 22 vers. Zij, ik word bezig op die brengen en word dienen nou komen wegnemen, en al die mannen en die ingesloten zijn, en de Hebreeën en Israël, en word die familie zo maken als dem Nebat zijn Jeroboam zijn familie, en zo als dem Ahia zijn Baasha zijn familie. Voor al dat en eure, dat du veroorzaakt hast, mij aan te eure, en hast Israël zin gemaakt. God zegt einfach, dat zijn familie niet regeren worden. Maar hij is nog niet derg met wat hij zegt. 23 vers. En van de Isabel zei de Herr God, de hoing worden de Isabel afvreten bij de wand,
en Jezreel. En die beide profetieën passeerden boekstevelijk, krijgt zo als die uitgesproken werden. En nu komen we bij dat 22e kapitel. En hier is beschreven, krijgt hoe dat passeert. En dit is ook een bijzonder kapitel in de Bijbel. We hebben nu dat kjennichs im noorden becheckt, en door am Zuiden is dan de kjenich Jehoshaphat, die door om troon gekomen is. Hij was een goede kjenich. Maar nu heeft hij zich verenigd met dem Ahab. Eerste Kjenige 22, de eerste 2 vers. Voor 3 jaar weer er niet terug tussen Syrië en Israël. En dat passeerde in dat 3e jaar, dat Jehoshaphat, de Jude kjenich, rauf kwam naar dem kjenich in Israël. Ik dacht, die werden zich aanenig. Door weer terug tussenaan. Wat is hier passiert, dat de goede kjenich Jehoshaphat nu met eenmaal een bond maakt met dem beze kjenich Ahab? Waarom wordt hij zich verenigen met zijn vriend? Dat is niet een natuurlijke bond, dat is vreemd. Maar we worden later zien, dat dem Jehoshaphat zijn zoon Jehoram zich bevrijd heeft met dem Ahab en Izebel ihre dochter Atalia. Dit is dan waar zo'n zaak, wo wer van de gotteslinie zich bevrijd met een van de mensen dachten, dat heet wo een jong van een jettelijke familie zich bevrijd met een merke van een zeer godloze familie. En wanneer een die geleefd, zich met wem bevrijd die niet aan dem Herr geleefd, dan is het zeggen dat die geleefd, trouble wordt hebben met zijn schuurvader. Zoals een zegt, wanneer die met een dievelskind bevriest, dan wordt de schwiervader door te zien dat du trouble worst hebben. Derde vers. En de Israël kjenich zei te zijn denen, weet je niet dat Ramat Gilead te angst geheerd, en wie zijn stel je was, en had dat niet uit dem Syrien kjenich zijn hand genomen? Dus Jehoshaphat had zult van dit wegblijven. Hij had zult naar dem profeet zijn roodhaartje, ober, 4e vers. En hij zei to Jehoshaphat, worst du met mij metgonen om terug, naar Ramat Gilead? En Jehoshaphat zei to dem Israël kjenich, ik zie zoals du best, mijn volk zoals dien volk, mijn peerd zoals dien peerd. Dat is schuld, is mij zo, dem dievel zijn man en God zijn man maken hier nu een vereniging. En dit heeft ook niets te doen met Jehoshaphat. Gilead weer tjenen van zijn zaak. Gilead geheerd te Ahab. En dat weer zijn strijd. Niet Jehoshaphat zijn. Hij had er zult van weg blijven. Sind wir unkraut hier in die Erde, hoffet man dann, es soll nicht gedeihen. Wie kann der Speicher werden voll Weizen, wenn man nur wertlos und Kraut verstreut? Was wir ausstreuen, auf deinem Wandel, auf früh und spät. Was wir hier sehen, bringt reichlich Früchte. Das, was wir ernten, ist wie die Saat. Sind wir eitel, Dornen und Feindschaft und Bosheit, hassende Zucht. Wo bleibt der Onkel, Blumen und Früchte, werden wir pflücken, köstliche Frucht. bald wir ernten, was wir ausstreuen, auf deinen Wandel, auf früh und spät. Was wir hier sehen, bringt reichlich Früchte, das, was wir ernten,
sagt sie, achtlos du streust, bring deine Hände und bitte leiden, einst deine Torheit, schwer du bereust. Erwart wir Ernten, was wir auch streuen, auf deinem auf deinem Wandel, Wandel, auf früh und spät. Was wir hier sehen, bringt reichlich Früchte. Das, was wir ernten, ist wie die Saat. Vijfde vers. En Jehoshaphat zei tot dem Israël kjennig, bitte, wel wie bij dem Herr God zijn woord aanvragen vandaag. Jo, de Jehoshaphat is God zijn man. Hij wil weten wat God zijn wille is. Zesde vers. Dan verzamelde de Israël kjennig de profeten, ongeveer 400 mannen, en zeide aan, zal ik terugmaken tegen Ramat Gilead, of zal ik dat toch laten? En zij zeiden, go, dan de Heer God wordt dat en dem kjennig zijn hand geven. Weetst, de Jehoshaphat wil dem Heer God zijn zin weten, en anders zo dat zij dat niet schreeuwen tegen deze valse profeten. Hij heeft goede woorden geestelijke inzicht. En nu vraagt hij, zevende vers, en Jehoshaphat zegt, is je niet nog een profeet van Heer God, dat we bij hem aanvragen kennen? En nu wordt Ahab dem verbrengen. Maar hij deed dat in een bijzondere weg. Hoor je nou wat hij zegt, de achte vers. En de Israël kjennig zei tot Jehoshaphat, daar is nog een man, Micaiah, dem Imla zien. Derch wem we kennen bij dem Heer God aanvragen. Maar ik haus aan. Dan hij deed voor mij niet goed het profetieën, maar bezit. En Jehoshaphat zei, nou, laat hem kjennig niet zo'n zeggen. Du meinst niet te zeggen dat du dem Gottesman hasset ist. Du is gezegd worden dat een man aan te erkennen is en wat van een vriend hij heeft. Dat is ook gezegd worden dat een zich moet zeggen maken dat een de rechte vriend heeft. En mij is zo dat het beste dat kan van Micaiah gezegd worden, wie dat Ahab zegt, ik haus aan. Dat is zo als het is in christelijke arbeid. Jezus zegt dat wij dem man, van wem alle man goeds reed. Wanneer du vriend hast, en du vlietig God zijn woord verspreiden dest, dan weetst dat die niet God zijn woord gleichen. Ik kan zeggen dat ik God danken doe, voor den die mijn vriend zijn. Dat hield zich vielleicht vreemd, maar ik leef de weetst wat ik daarmee meen. Micaiah had de rechte vriend. Ik hierde mal als een predje vergesteld wordt, zum predje, dat zij van hem zeiden dat hij geen vriend had. En als ik aan predje hierd, wist ik dat het zo weer. Hij had leider niets te zeggen van wat God te zeggen had. Hij probeert allem te je vallen te reden, maar zeer schoon. Dus Micaiah, die weer eindelijk dem kjennig Ahab, zijn beste vriend. Maar Ahab wist dat niet. Hast behouden dat Paulus zegt in Galater 4:16, zie ik nu dan jun vriend geworden, bis ik jun de waarheid gezegd ha? En nu wordt hem Micaiah gebracht. Nee, in de vers. En de Israël kjennig roept in Dena en zegt, schwind, brengt hem Imla zijn zin Micaiah. Ze brachten dem schwinden aan, hij wil niet zeggen wie het af, de Ahab had dem gevangenis. En nu wordt hem aangebracht, en hier is nog een van de bijzondere toeval, 10e vers. En de Israël kjennig en de Jude kjennig Jehoshaphat zaten jeder op zijn troon, en hadden het kennigliche kleden aan. En ze zaten en neer treed vloer bij den ingang in Samaria en Nan. En al die profeten deden door ver aan profetieën. Al die 400 profeten ranen door hem en zeiden, oh jo, du zalst hem terugkomen. De ene is besonders ivrig, after een 12e vers. En Zedekia, dem Kanaana zijn zin, moek hierna van Ise en zei, zo zegt de Heer God.
Met deze worst u de Syrien-armee terugschuiven, wat u den vernicht hast. En al die profeten deden zo profetieën en zeiden, go nu Ramat Gilead en je waan. Dan de Heer God wordt den en dem kjennichs zijn hang en aangeven. Zij nu dat beeld. Daar zaten de 2 kjennichs. En de profeten die door ramranen en zeiden, go, du worst je waan. 13e vers. En de boten die geschikt weer, Micaiah te holen, zeiden aan, zij nu. De profeten doen alle iedereen Gods profetieën. Laat die weer beter zo zijn als ere, en zij dat wat goed is. De boten die Micaiah holen zal, dacht zo dat hij wordt Micaiah een beetje met helpen. De andere 400 profeten reden bloos Gods. Hij zal dat ook. Zij te dem tjenich dat hij gaan zal en gewinnen. Dat is wat hij hier wil. Doe die verenje met die andere profeten. Dan wordt hij die uit de gevangenis laten zijn. Micaiah, hier is die gelegenheid. Hij dacht zo dat hij Micaiah met help door met. 14e vers. En Micaiah zei, zo waar als de Heer God leeft, wat de Heer God te mij zegt, dat is wat ik zei wou. En zo kwam hij naar dem tjenich. En de tjenich zei te hem, 15e vers, Micaiah, zullen jij in Ramat Gilead gaan zum kriegen oder dat teruglaten? Dus Micaiah is niet een zeer hoog uitgeleerde man en weltliche weg. Maar hij weet wat dem Heer God zijn woord is. Eerst zegt hij tot dem tjenich dat hij gaan zal. Maar de tjenich wordt voorts aan dat hij am spotten deed. Hij zei, 15e vers, laatste poort, en 16e vers, go en je waan. Dan de Heer God wordt dat en dem tjenich zijn hang en aangeven. En de tjenich zei te hem, hoe volken moet ik die verzweren, dat die mij niet zegt buiten dat wat waar is, en dem Heer God zijn nomen. En nu is de Micaiah zeer ernst, en zegt, 17e vers en 18e, en hij zei, ik zag Israël op de boy verstraaid, zoals schoop, ohne een schoophoord. En de Heer zei, die had geen meester. Laat den alle naar huis gaan en vrede. En de Israël tjenich zei tot Jehoshaphat, zei ik niet te die dat hij geen goedet van mij profetieën wordt, bloos bezit? En dan zei Micaiah tot dem tjenich, ik zie nog niet derg. Ik ga nog meer te zeggen. 19e en 20e vers. En hij zei, daarom hoor wat de Heer God te zeggen heeft. Ik zag dem Heer God op zijn troon zetten, en de ganze hemelsschar aan zijn rechterhand en aan zijn linkerhand stonen. En de Heer God zei, wer wordt Ahab overreden, dat hij naar Ramat Gilead gaan wordt en doorvallen? Ene zei zo, en nog een andere zei anders. Kon zien hoe des Micaiah dem tjenich spotten deed? Dat is meest zo als spatteren. Konst je denken dat God wordt een verzameling toeproepen van zijn mannen om te besluiten wat hij nu doen zal met dem Ahab? God wist goed wat hij doen wil en wordt. Maar des Micaiah vertaalt wieder, 21 en 22 vers. En een juist kwam verwaarts en stond voor dem Heer God en zei, ik moet hem overreden. En de Heer God zei te hem, en derg wat? En hij zei, ik wil gaan en een legende juist zijn en al die profeten er mielen. En hij zei, du wordt hem overreden en ook je wennen. Go, en doe dat. En dat is ook wat hij deed. En zei, dat is de beste weg al die profeten leren te nemen. Niet zo? Maar zie wat nu passiert. 24 tot 27 vers. Maar Zedekiah, dem Kanaan zijn zin, ging nu aan en sloeg Micaiah op de bak en zei, woon weg ging dem Heer God zijn juist van mij te die te reden. En Micaiah zei, zei, du worst dat en den dag zijn, wanneer du worst en ne binnenstof en aanranen, die te versterken. En de Israël tjenich zei, neemt Micaiah en droogt am terug naar Aman, den gouverneur van de stad, en naar Joas, dem tjenich zijn zin, en zei, zo zegt de tjenich, dood am gevangenis en aanstappen, en geeft am elends brood en water, bad ik en vrede terugkom. Maar de Micaiah heeft toch dat laatste woord,
en zegt zu ihm, dat wann hij wirklich wordt terugkomen, dan heeft de Herr Gott nicht dich am gereed. Aber du wirst nicht terugkomen. Hij zegt wieder zu dat Volk daarom, horcht, o Volk, jeder eine, en je worden weten, dat wat ik gezegd ha, waar is. Nou jo, ze gaan om terug. En wat passiert? Jo, Israël verliest. Jo. De arme Jehoshaphat moet uitretsen zijn eigen leven te beschützen, bis hij de einzige weer, die zijn königliche kleden had aangehouden. De Ahab had zich aangetrokken zoals een gewöhnliche soldaat. Die wie een hekelaar, derch en derch. Hij reed en zijn ene krigswagen en hij proeft uit te retsen. De krieg is schijnt even, aber een soldaat heeft nog een pijl even gehouden en hij stapt in zijn borgen en aan. Hij trekt den borgen terug en laat die pijl vliegen en die houdt Ahab zijn naam aan en vangt hem koning en die pijl traf Ahab en moek hem dood. Hij wil niet voortstoot. Hij zei te zijn krigswagen kutscher dat hij hem zal vandaar wegnemen. Hij wil daar niet sterven waar de krieg weer geweest. En we lezen nu 37 en 38 vers. En de koning stierf en hem werd naar Samaria gebracht en zij begroefden hem daar in Samaria. En ene was den krigswagen en den puddel in Samaria en de hang lekte zijn bloed. En zij wassen zijn krigsgeschir, groot zoals de Herr God gezegd had. En dat passiert krijgt door en dem Nabat zijn wijngorde, krijgt door, wo hij dem Nabat zijn bloed vergoten had. En de hang lekte zijn bloed. Jo, mijn vriend, God laat zich niet spotten. Dat is dan dat eng van eerste kjennichs. God is zegen, mijn vriend. Jesus weet, versprach ich sie, doch wirft hij ons zichzelf, en Gebet kennt hij nur die, heeft die op van die am best. Hij hat God niet veert, hij dekt meine Schuld. Jesus starb und litt für mich, mit mir